Als een bijzonder gebouw van plaatselijk of regionaal belang is, dan kan een gemeente besluiten om die op de gemeentelijke monumentenlijst te zetten. Vaak gaat het dan om gebouwen. Nog neer had een polder in Friesland die monumentenstatus kreeg. Maar daar kwam Joert dus verandering in. De Himpenser Marpolder is van Joert officieel een monument. En dat is vanzelfs een feestelijk barren. En voor u is daarbij Johanna Brinkman. Ja, Johanna, hoe belangrijk is die monumentenstatus nou eigenlijk? Ja, zo'n 1980 wordt dit gebied al beschermd door Staatsbosbeheer. Maar verder komt het net. En een heel soort mensen die kennen dit gebied echt net. En dat kan er echt verzwaren dat het in de toekomst misschien verrooien zal. De Monumentenstichting Baas de Him wil dat net. Had dus een monumentenstatus omvregen bij de gemeente en dat te slaggen. De gemeente zucht echt dat dit bijzondere gebied beschermen worden moet en dat er meer omtinken vervregen worden moet. Ja, en wat het gebied nou is en de kwaliteiten daarvan, dat vertelt Kees de Boer van de Monumentenstichting. De Hempenser poldermolen die had ervoor zorgen dat de polder droogmaker is. Daarom is het een droogmakerij. Dus nou een krap om 250 jaar is de voorganger van deze molen is daar begonnen te melden. En dit resultaat. Ja, we staan nog midden in de polder. En dan kun je de sletten die groeven binnen. En kenmerkend is dat de sletten ontzettend rjocht binnen. Helemaal als het van boven just, dan is juist alle jouw kantjes. Het is krek en damboord. Alle kantjes zijn exact gelijk van formaat. 6 plus miet. Dat wie een maat, een praktische maat, denk ik. Waarom het exact 6 plus miet is, weet ik niet. Dus een praktische maat. En die waarden dan sizen neemt. De functie van op dit moment is natuurlijk hoofdzakelijk een natuurgebied. Vogels ben je er hele protten. Dus los van het cultuurhistorische element wat we ze krijgen hier is met name de natuurwaarden hier ben heel belangrijk. En wat er ook heel belangrijk is dat het wetterpeil op een goede hecht is. Dat is een wierte om jou krijgt en daar vullen die vogeltjes zich goed bij. Ja, hebben we een beetje een idee hoe die polder er dan krijgt uitshot. Nou leidt die polder dus naast de Woordwei. Een soort mensen gaan het eens in de gaten, denk ik, langs wat voor uniek gebied ze rieden. Maar wat is er nou al je die, Johanna, om dit gebied meer bekend te maken? Nou, dat just het al een beetje, want ik zit op dit stuit op een boordje en ik vaar Jonken de polder. En dit is een ringveert en dit is speciaal dus online om te zorgen dat mensen mijn boordje bij het restaurant komen kunnen en bij de moeder jij achter mij. En dat zorgt ervoor dat meer mensen, nou ja, die polders bezien kunnen. Maar Piet Dijkstra van de Monumentenstichting weet daar volle meer over. Ja, Piet, wat is er nog alle jij meer dienen om dit gebied meer bekend te maken? Nou, dat weer dus eigenlijk het grote probleem. Hè? Het is een droogmakerij. En de Beemster en de Schermer in Noord-Holland. De Beemster is vooral het erfgoed. Heel bijzonder. Maar deze polderke hierachter, deze droogmakerij, die is nog volle gever. Die is nog helemaal in. Toen er online is, door makkelijker investeerders, Sontje 84, is nog helemaal zo dat het erheen leidt nou, dat is nog correct als doel. Maar je hebt echt stijgers online? Ja, wij vinden eigenlijk dat mensen dat belibje moeten. Dan moet je dat komen kennen, dan moet je zien kennen en belibje kennen. En een van de dingen is oer het wetter. Dus je kent nou mijn boordje vanuit Ljouwert, vanuit Wergeer, hier en de toeristen kennen hier varen. Die kennen naar de moenen, kunnen ze even onlezen. Ze kunnen even naar het restaurant hier. Kunnen ze even heel goed zitten. Kunnen een prachtige view over het Gay Fries is maar over de polder. Kerst hier prachtig wandelje. En je hebt echt een cruiseproject, hè? Een cruiseproject, het wetterschip, die stimuleert dat de dieken ik weer blommerig worden, matten. En dat is net zo eenvoudig. En dan hebben ze hier, mij Claudie Jongstra, hebben ze dat als het ware, liet het zien dat dat kan. En zeker in zo'n natuurgebied als dit Himpense Mar is, ja.
Dus dat is ook om de meesten meer te vertellen over de kroon en over het gebied. Ja, het is, als je hier komt, dan kun je echt kennis nemen van de vogels, van de planten op de dieken, maar ook van het cultuurhistorische verhaal. Dat hier vroeger vrouwen verdronken binnen, dat hier vroeger een schip vergongen is. Hè? Er zijn nog percelen hier die hieten de porseleinsize, omdat er ooit een schip op het mar verzonken is met porselein uit Makkum. Dus alle spannende verhalen. Ik vraag me dan wel af, waarom is het dan nou pas een monument worden? Ja, nou dat kun je inderdaad, wij de tocht en wij ik. En zo ben wij, ik met Kees de Boer en ondergetekend, wij zijn daarmee begonnen. En de gemeente Ljouwert die zei, ja, dit moet zo'n status hebben, dit moet uitstraling hebben, dit moet altijd zo blauwen. En dat is de reden geweest. En beter let dan net. Ja. En je hebt het officieel feestelijk openen. Wat ga je hem dienen? Nou ja, wij hebben met de wethouder en de dijkgraaf van het wetterschip hebben het plaatsje erop slaan van het is gemeentelijk monument. Wij hebben de vlag hesen dat het uitstraling had. We hadden plantenpensioen en we zijn bij deze moeder die hem vast al eens even pensioen had, ben we geweest om te zien hoe bijzonder dit is. Dat het echt nog als een wetterhuishoudkundig monument functioneert. Hè? Hoe blij ben je? Ik ben tierenblied. We zijn 3 jaar begonnen met twaalf. En dat we nu zo hier binnen, dat wethouders en dijkgraven en bestuurders dit fantastisch vinden, ja, dan gaan wij vanavond de joert heel lekker sliepen. Ja, en dan varen we nog lekker even een stukje. En een van de onderdelen van de middag bij de opening van dit monument, wie ook het eten van insectenlollies. Dus Arjen, die neem ik nog even speciaal voor die mooi. Nou, fantastisch. Dankjewel, Johanna. Ik zit er met mij heel lekker op eten.